welkom in deze nieuwe video van Bolstar. Vandaag zijn we donderdag. Toch al wat stress voor de operatie, maar ik heb dus telefoon gehad, dus dat komt helemaal goed. Allee, ik ga het even vertellen wat er eigenlijk allemaal gezegd is aan de telefoon, zodat jullie dat ook een beetje weten. Ik wou dus staan met de onderzoek, maar ik weet niet waar ik die heb gedaan. Dus mijn psycholoog heeft gebeld van het ziekenhuis en die meneer die gaat zo proberen om een hele dag, alleen niet een hele dag natuurlijk, maar om toch een paar uren bij mij te blijven voor de operatie en dan na de operatie ook nog even te komen, zodat het toch niet zo spannend is eigenlijk allemaal. Ja, dat heeft ook te maken met autisme, maar natuurlijk heel veel mensen gaan nu reageren. Ja, dat is toch een grote droom dat je wilt. Daar hoef je toch niet stress voor te hebben. Dat is toch leuk? Ja, dat begrijp ik allemaal. Maar als je... Dat is voor elke operatie. Dat ding dat iedereen dat wel heel spannend vindt. Maar zeker als je autisme hebt, is dat nog iets spannender. Dus daarmee vind ik het wel goed dat er mensen zijn die me daarmee kunnen helpen. Mijn zus gaat mij brengen. Ik ken haar wel van TikTok. Dus dat vind ik ook wel goed. Dat is eigenlijk allemaal goed geregeld. De begeleiding heeft ook nog een hele, hele grote planning opgesteld. Dat is deze. Eigenlijk heb ik het al te zien. Dit is het dan wat erop staat eigenlijk, de planning. Dus dat vind ik ook wel heel goed eigenlijk, dat er zo'n planning is. Maar het blijft nog altijd heel spannend. Je weet natuurlijk ook, als je naar huis komt, ga je heel veel niet kunnen doen. Ik ga je sowieso meepakken naar daar. Ik hoop dat ik... zoveel mogelijk kan vastleggen. Ik weet natuurlijk niet hoe dat allemaal gaat. Dus ik kan het ook niet op voorhand voorspellen. Natuurlijk. Maar ik hoop dat we toch ja, een beetje kunnen vastleggen. Want dat is zo'n beetje het verhaal eigenlijk ook wel. Want we hebben toch echt heel veel al samen gedaan eigenlijk. Dus zou dat toch wel heel leuk zijn. Moet dat ook kunnen. Ik denk dat we toch een kleine koffertje moeten meepakken. Een kleine koffertje met alle spulletjes erin. Dus ik ga ook vragen of dat... iemand met erop bij helpen. Ik vind het... Ja, ik kijk er wel naar uit, eigenlijk ook wel, maar ik vind het spannend. En dan zaterdag moeten we de coronatest laten doen om te kijken van ja, of dat we geen corona hebben. De kans dat ik corona heb is klein, want ja, ik heb geen symptomen of zo. Ik krijg alles goed, ik voel me goed. Ik ben wel nog een beetje moe, maar dat is omdat ik de laatste tijd niet zo goed slaap, omdat het ook zo spannend is. Dus ja, we zullen het allemaal zien. Dus vandaag neem ik uitzonderlijk twee video's op, omdat ik aan de mensen vroeg wat natuurlijk moest doen met de video. En dan wou ik toch wel een goede dag laten staan, zodat ik zeker wist dat iedereen het gezien had. Dus vandaag neem ik uitzonderlijk twee video's op. Dus we zijn eens benieuwd. Seks gaan we koken. Oh my god, ik heb het wel vaker gedaan hoor. Maar nooit voor iemand. Dus nu gaan we koken straks. Dus kijk wel naar uit. Dus we gaan zien hoe we het ervan afbrengen. Dus het ligt al klaar, de kalkoen. Ik heb hem al uit de diefries gehaald. En die gaan we proberen te bakken. Allee, in de oven. En ook nog aardappeltjes en zo met bloemkool. Ja, bloemkool heb ik wel in een pakje gedaan. Ik ben niet bloemkool gaan kopen of zo, dus... Ja, dat gaan we proberen klaarmaken. Dus ik ben er helemaal klaar voor. Daarnet is er nog begeleiding geweest om het hier ook nog wat te doen. En ik heb ook nog wat gepoetst. Zeg nog de was ophangen. Maar ondertussen ben ik even aan het kijken naar de redders van de redders, ja, dat heet zo, van Play 4. Geen reclame of niet gesponsord trouwens. Gewoon. Dus dat gaan we allemaal een beetje doen. Ik kan zo ook de batterij nog even opladen. Dus het maakt wel een beetje... Maar ja, voor wie ga ik nu koken? Dat mogen jullie nu eens raden. Staat hier. Ja, je kunt het niet zo zien. Hij is helemaal een ding. Het is echt een bal. Ik hoop dat hij klaar is. En dan hebben we ook nog de bloemkool. Ik heb het eventjes aangedampt. Wacht, hè. Ja, we zijn zo goed als terug. En dit gaan we in de pot doen. Deze. Niet gesponsord trouwens. Gewoon bloemkool. Hè?
Zo. Tot de laatste moeten ze erin, hè. Zo. Voilà. Dus het is gebeurd, mensen. De aardappelen die ik gemaakt had, zien eruit als deze. Helaas. Maar ik ben opnieuw begonnen. En alles wat je opnieuw doet, doe je beter, zeggen ze altijd. Dus er is nog altijd een kans. Maar hoe weer ik aan het koken ben, dat gaan jullie straks zien tussen de dingen. Groentjes, dus toch wel even te stressen, maar het gaat lukken. Ik voel het, het gaat lukken. Ik ga puree maken, maar ik was dus eventjes ergens anders op gefocust, waardoor ik dat dus niet in doog heb gehouden. En ja, te veel water zal het niet geweest zijn, te weinig water voorstel ik. Maar kijk, ik heb het opnieuw, ik ben het nu opnieuw bezig, dus geen zorgen. Die persoon gaat lekker eten. En hopelijk is het klaar voor ze hier is. Ja, en anders is het, ja, gaat het zelf, gaat het wel zien. En ze kan nu de klappen van de stress, mensen. Welkom in mijn veldslag. Ik heb zelf geen schoenen. Ah, kijk, goed, hè. Nu zie je nog niks, hè. En ik ga het echt zelf, hè. Ik wil niet weten wat ik helemaal gedaan heb in die keuken. Totaal niet. Maar het is in ieder geval, het eten is klaar. Het eten is goed. Het eten is gewoon gereed. Dat is het al super goed, hè. De rest. Hallo. Goed, goed. Waarom zeg je veldslag? Ja, weet ik niet meer. Is het serieus? Nee, nee, ik sta nu. De onderkant staat los. Goed, hè? Moet je licht hebben? Alsjeblieft. De kast tegen ons gehoord dat we gingen vermoorden. Yes. Dat is het teken van hierboven. En wie over mij door? Die oma is echt veel. De kast gaat niet in de vuilbak, oké? En wat vind je van de meubeltjes, Heidi? Heel mooi. Mooi, hè? Heel mooi. Heel voor. Maar wat we nu zitten bekijken, hè, want we zouden eigenlijk moeten uitrekenen hoeveel kuub dat er. Ah, wacht een keer. We zien die closet, hè? Ja. Waar zit die daar los van? Nee. Dit moet ik nog ophangen, je kunt het zien. Hangt er nog steeds. Dus dat kan ik nog eventjes doen. Ha. Zo. Mijn computer uittrekken in matje. Dat is goed. Met de switch. Zo, leg je zelf nog de lepel. Ja, maar dat is normaal, hè? Huh? Wat wat? Ik heb die nog gebruikt, hè, vanmiddag. Wel gebruikt? Ja. Ja, maar ja, dat is niet de bedoeling dat dat daar leeg. Zo, bijna alles van het hop. Bijna alles. En je nieuwe vliegenmapper gekocht? Nee. Die had ik al. Ik dacht dat het kapot was. Ja, maar ik had er twee. Ik stuur je zo die weer kapot gegaan. Het is toch stover waar je alles moet hangen. Wat? Stoveren. Ga je goed slapen, stil? Misschien. Oei, waarom misschien? Je weet nooit, Ex. Zo.
nog een klein hongertje. Je hebt honger, moet je eten. Wacht, ben je dan, Marisol?